pro-human rights movement. En we willen graag dat de mensen worden goed geïnformeerd over wat de mogelijke bijwerkingen zijn van de vaccinatie. Dus daarom zijn we hier ook om een demonstratie te doen, want dit wordt niet gebeurd. Er wordt ook veel gediscrimineerd en segregation between the unvaccinated en de vaccinated hier op Aruba gebeurt. Dus bijvoorbeeld ook als je ergens wordt aangenomen, komt erbij te staan of je gevaccineerd bent of niet. Dat vinden wij niet terecht. En ook dat de informatie niet wordt gegeven. Dus wij zijn dus, Alexander is ook een member van onze groep. En die kan wel goed complimenten. Okay. En die weet ook heel veel informatie erover. Dus dat willen wij dus graag doen. Wat willen jullie doen dan? De mensen bewust maken van wat hier gebeurt op Aruba. Dus ook, en de mensen informatie gaan geven die dag. Ook over de mogelijke bijwerkingen en over de vaccinatie. Want het wordt echt aan van eenzijdige kant hier gegeven. Dus de DVG alleen, weet je wel. Het wordt alleen maar van eenzijdige kant gegeven. Terwijl we wereldwijd kunnen zien dat er veel meer bijwerkingen zijn. En als je onderzoek doet ook van alle jaren, dat bijvoorbeeld Alzheimer, hartinfarct, blood clot, dat zijn allemaal mogelijke bijwerkingen ervan. Dus dat je dan bewust keuze maakt of je nou de vaccinatie wil nemen of dat je nou niet de vaccinatie wil nemen. En sommige plekken wordt het eigenlijk al een beetje geforceerd. Bijvoorbeeld sommige bedrijven mag je bijvoorbeeld in januari gaan een paar bedrijven al zeggen van als je niet gevaccineerd bent dan moet je weg. Dus dat is niet een keuze. Weet je wel, je hebt vrije wil van je eigen lichaam, maar eigenlijk word je geforceerd, want je moet toch geld verdienen. Dus je moet je baan houden, dus je wordt geforceerd om de vaccinatie te nemen, ook al wil je het eigenlijk niet. Dus dat is onrecht. Dat is onrecht tegen de mensheid, dat is onrecht tegen je eigen lichaam. Dus je eigen lichaam moet je hebben. Sorry. Ja. Dus dat willen wij daarmee gaan doen. Ja, we willen gewoon informatie correcte die information correcta de lá, nós estou aqui na informação que não de base de notícia, não full correct, não te põe mais com fear, ando op een saco, eles são um doctor, um saco fear tá afetar o immune system, que bom não também quando base ora o corpo tá dentro relax, positive mode e ora pro heal, por isso tem fear o corpo não também reaccionar para heal, então quando base e tem outra coisa também, nós não estamos contra a vacuna, pero a informação não está terceirando que a vacuna está experimental, tem experimental phase ainda. Não há papo ainda de quando se vai na rua, não traz em linear park para exercise, pero não bisa ok, bang, tu ainda bang move, bang come bom, dorme bom, leu mais junk food por tempo. Então distrair o corpo, tudo fator entre o qual está estimular o immune system. Naturally. Pero yung hene no echt bij riba zijn, dat ben ik algo experimental ko na no ting long-term study riba je kit bij de effecten riba bo corpo. Dus ze zijn nos kera hong trese di land pe hene nang ta aware anto nang hinka algo experiment in nang corpo na después nang ti regret je. Ja. Pero de cuestión como se que separar a comunidad por de otro o tienes una confrontación entre están pro o contra. ¿Esa es tu intención? No. Então diz três informação correta para não ter mais cauteloso para não tomar aqui com na não bijvoorbeeld wanneer Israël working aan de bijna para de 4 of na de 4 cabo que na é também stop. Você me entende? Ja. So, nada bij da puxa puxando com nós no mistério de um na papo de immune system. Então bijvoorbeeld McDonald's wanneer Santa abri, vai comer McDonald's luna wat het bij as com organo. Então documentário sala for pas tempo passar super size me. A pessoa não want luna riba McDonald's. Pero tá abri sim, que me vai comer não tem eigenlijk nada que ver com a sua saúde.